Dank u van het sporen. Jan Picasso, wat is van? Kijk, dat komt van EW de Klerk af direct. Is dat? Ja. Ja, maar goed, dat is nog maar net elkaar gekregen voor mij. Oh, Dani Klaver, weet je wat die dood is? Ja, we gaan niet wat. Wie? Dani Klaver niet. Kruiven. Wat? Ja. Jullie geld van alles met dokter Kruiven. Dat hebben niet geld nodig. Ja, dat is omtrent zo, ja. Nee, dat is bullshit. Hey, laten we camera, man. Hey, die was in de camera, daar is hij. Laten we camera. Paying toll was bad enough, but having to denounce your province is the ultimate shame. Once again, it was Schuster's game, for the gas in the bottle was harmless oxygen. On the other side of the Orange River, though, many people might have been delighted that Leon Schuster had muffled province with his handy new device. Daar is geweldige klachten bij mensen rondom Nieuweland. Dat hier elke zaterdag